Dit is de 4e aflevering van Venray in beweging. Hij is... Rechtop weer. Blijf rechtop, arm opzij, je fladdert omlaag. Zoals een adelaar. Gooi je door. Beetje anders. Op de tenen. Rechtop. We zijn schilders. Schilderen. Gewoon gaan weer. Rechtop weer, we schilderen weer nog. Rechtop weer. Overstapje maken. Rechtop. Door de knie. Weer verven. Handen naast elkaar. Andersom. Gewoon gaan. Nog een keer.
Dit was de warming-up. We gaan door met oefeningen op stoel met behulp van stokken, grotendeels op de stoel. Oké. Als je thuis ook een stok kunt vinden van ongeveer deze lengte, dan zou het fijn zijn dat je daar ook mee zou gaan werken. We beginnen met de stok in de handen, aan de uiteinden het liefst. Je legt de linkerhand op je rechterknie en rechts op die linker. Schouders gaan hier in actie. En stop maar, die zijn wat veel voorverwant. Haal hem onder één been door, onder het andere been door. Zorg dat je jezelf niet beschadigt. Doe het rustig aan. En stop maar met deze oefening. We gaan er vol. Hou de stok boven je hoofd als het kan. Als het kan. Probeer je hoofd tussen de armen te houden en ga zo diep mogelijk naar beneden. Zijwaarts. En dan de andere kant op. Zo ver mogelijk naar beneden. Kom maar, oké, en laat maar gaan. Hop, en adem uit daar naartoe. Kom maar door. Als je kan, mag je op de grond komen. Niet van de stoel vallen natuurlijk. En stop maar met deze oefening. Blijf voor op de stoel zitten. Sorry dat ik het vergeten ben. Ga onder beide benen doorgeven. Dat kan met zo'n lange stok wel, hè? Geen probleem. Zet steeds de voeten weer even op de grond. Kunnen ze even bijkomen. Dus kun je de buikspieren en de bovenbeenspieren weer even rusten. En stop maar. We gaan verder met de handen. Je hebt de stok zo voor je. Ene hand in ondergreep, andere in bovengreep. En je pakt steeds over. Je draait hem zo voor je rond. Even voelen hoe dat gaat. Even verkennen. En vervolgens ga je versnellen, versnellen. Kijk maar of dat kan. Of je dat kunt verpakken steeds. En draai de andere kant op. Zul je merken dat het even onwennig is. We hebben allemaal de voorkeurkant. Zoals je hoort. Dat mag erop. Kan gebeuren, dat mag. Oké. En stop maar. Leg de stok op de grond. Zo voor je, recht voor je. Beide voeten gaan aan één kant van de stok. Blijf op de stoel zitten. En je gaat zijwaarts over de stok heen. En stop maar. Genoeg bovenbeen en buikspieren. We pakken hem weer op. Hou de stok zo voor je in de bovengreep, noem ik dit. De handen zo boven. Je laat hem los en je pakt hem de ondergreep. Kijk hoe het gaat. Zie je ergens je valt? Coördineren. Kom niet op tv. Als het goed gaat, kun je het bijna met de ogen dicht. Probeer het voor de aardigheid maar eens, dan merk je dat het gaat. Met de ogen dicht kun je dat doen. En stop maar. Niet alles helemaal uit. Oké. We gaan verder met het volgende. Je hebt de stok kort vast. Je tikt tegen je voeten, zo ver als je kunt, naar beneden toe. Het kan zijn je scheenbeen of je voeten. Zo laag als het kan.
Zo laag mogelijk. Kom maar. En stop maar. Pak je stok weer aan de uiteinden vast. Probeer hem zo ver als je kunt op je schouders of op je rug te krijgen. Mag helemaal op je rug, mag ook. Als je helemaal op je rug kunt, dan doe dat. Anders dan laat je het zo ver als je kunt. Aan de ene kant, andere kant. Zo ver mogelijk. Zo ver als kan. Kom maar. Oké, zo kun je je rug goed droog krijgen. Oké, en stop maar. We gaan staan met stok en al. En gaan kijken of we daar dan ook wat mee kunnen. Een beetje van de stoel af, wel in de buurt voor het geval dat. Ik laat de stok vallen. En ik pak hem weer. Ik laat hem vallen. En ik pak hem weer. Kijk of dat lukt. Durf hem te laten vallen. Dat is niet erg als je valt. Probeer hem weer te pakken. Oké, gaat goed. Prima, stop maar. Nu doe ik één hand. Die andere hand gaat op je rug. Die weet niet wat die hand doet. Tenminste. Als hij hem loslaat, dan mag pas die andere hand komen. Kijken of dat lukken wil. Ga ik eerst loslaten. Pakken. Ja, oké. Durf hem los te laten en dan pas te gaan. Oké. Goed, stop maar. Kom maar achter de stoel, dan leg de stok even neer. En dan gaan we even nog wat anders doen. We gaan nog even balans. De stoel heb je nodig voor het geval dat. Je staat nu op de beide voeten, stevig. Als je de voeten naast elkaar zet, dan krijg je iets minder vastigheid, hou vast. Probeer met je lichaam te neigen naar voren en naar achteren. En constateer dat je lichaam of je spieren vanzelf reageren. Naar voren, naar achteren, neigen. Hup. Naar voren, naar achteren. En in geval van kun je je voet zo verzetten. Hè? Oké, en stop maar. Zet ze wel uit elkaar. Even ontspannen. We gaan proberen of de tenen kunnen staan. De tenen staan is van je afkijken, hou vast zoeken, van je af. De knieën licht gebogen, niet strak. En rustig ademen. Adem naar beneden, naar je voeten toe. Naar je voeten. Daar waar je voeten staan, op die fundering, daar moet je ademen. En blijf rustig even staan. En kom er op de volle voet. Oké. Gaat wel, hè? Oké, we nog een keer proberen. Nog een keer doen, sorry. Op de tenen. Licht gebogen knieën. Kijk van je af. Hou vast. Adem naar beneden. En weer terug op de volle voet. Oké. We gaan er wat bij doen. We gaan eerst op de tenen. En dan geef ik het volgende signaal. Eerst op de tenen, kom maar ja. Dan gaan de armen naar voren en je voelt dat er meteen dreigt. De armen gaan opzij. En omhoog. En naar voren. En omlaag. En weer op zijn volle voet. Oké. We doen er nog één keer dezezelfde op de tenen. Armen naar voren.
Opzij, rustig werken. Omhoog. Naar voren. En weer omlaag. En op de volle voet. Oké. Nou, riskeer er eentje. Je komt op de tenen. Je zakt een klein stukje door de knieën. Blijf op de tenen. Een klein stukje door de knieën. En hou dan die houding vast. Rustig ademen, rustig ademen. Naar de voeten toe. Kom weer omhoog. En weer op de volle voet. Oké. Kijk voor jezelf hoe diep je kunt gaan. Kom op de tenen. Zak een eindje door de knieën. Zo diep dat je nog in ieder geval overeind kunt komen. Ga niet dieper. Rug recht houden. Ademhaling rustig. Kom omhoog. En zet de voeten neer. Oké. Nou, dan wil ik afsluiten deze ronde met de stok nog. We hebben ruimte zat hier. Als je dat thuis ook hebt, dan is er geen probleem. Je pakt de stok vast alsof je wat wilt slaan. Dus zorg dat je aan de onderkant ruimte overhoudt, zodat als je wegleidt, dat je hem dan nog kunt pakken. We gaan slaan met de stok van links naar rechts. Dus van links naar rechts. Even alles eruit slaan dadelijk. Rustig beginnen en dadelijk gaan we hem laten zoeven. Hè? Ja, klaar. Heb je hem? Zoef. Zoef. Hop. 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 Klaar. Laat maar gaan. Hop. En stop maar. Oké. Ik wou het hierbij laten. Dit was het einde van de 4e aflevering. Dank voor jullie medewerking. Dank voor jullie medewerking.